Alles wordt goed klaarzetten voor het grote feest van dit weekend in Jeensum. Live muziek en tal van activiteiten maken extra geld op smieten om de sportieve prestaties van het Wietgaarden scootje te verbeteren. Want dat is het doel van skipper Erik Jonker. In 2006 giet er het avontuur aan met een nieuw scootje, de Jonge Rijn. Die naam is geen toeval, want Erik is de zoon van Rijn Jonker, de oud-reetrieder. Het eerste jaar wie dreig, maar door de jaren heen binnen hij en zijn bemanning beter worden. En nou zelfs promoveren naar de A-klasse van de IFKS. Maar wil je goed presteren, dan heb je goed materiaal nodig. En dat kost een soort centen. Uw inzet is om een nieuwe grutzaal en een nieuw vak. Maar als het net slaagt, dan zullen we maar een nieuw vak. Ik heel tevreden wezen. En je krijgt een van de meters die zei al van nou, als het nou net slaagt, maar het ophelling van nou hield van een nieuw vak. Wij hebben nog wel een nieuw vak lezen. Dan hebben we niet meer zield en die zoen je mijn broeken in het kampioenschap. Dus hoe dan ik ben weer redden. Maar eigen materiaal is altijd mooier. De Jonge Rijn is net de enige nijkomer maar een biesje. De laatste jaren binnen er een soort nieuwe scootjes bijkwamen die typen werden door een dwarp of steed. Zoals de injevaart van Haas, het zwarte wier van het Tienje, het Abbegeerste scootje en het dwarp Jestermar. Die laatste is succesvol, maar Haas hier het bijgelijks financieel dreig. Bij de Jonge Rijn binnen ze optimistisch. Het is een heel sterk deelnemersveld en het is maar krijg goed wij erop staan. Ik zou heel blij zijn als we dit hier erin blijven kunnen. En uw doel is uiteindelijk om uit te strijden om podiumplakken en uiteindelijk kampioen. Daarvoor hebben we dit skip. Het feest in Jeensum wordt het hele weekend. Er is €20.000 nodig om de Jonge Rijn in topconditie aan de start te krijgen.